Bij de vogelhelling in Oertup wordt een pad van de zeevogels opvangen. Het doel is om ze waarom in de natuur te krijgen. Ik maak je nou het voerkleer voor de zeekoeten. Daar strooi ik wat multivitamine poeder doorheen. Zit er even wat meer voeding in. Het is natuurlijk diepvriesvis, dus er zit net heel veel voeding meer in. Maar op deze manier krijg je toch nog wat meer binnen. Er binnen 20 zeekoeten naar Oertup gebracht. 8 ervan binnen nog in Libben. In normaal sprutsen krijgen we 1 of 2 tegelijk binnen, maar nu komen ze bij volgend tegelijk. De Schelling heeft in totaal 50 in opvang gehad, dus het is meer dan normaal. Ja, hoe kan dat zo? Ja, dat weten we net. Het is geen idee. Als dat is juist, hoeveel kans jou staan die zeekoeten? Nou, er zit een groep van 6 zeekoeten en een groep van 2 zeekoeten. Die van 6 zeekoeten die zit hier al 2 weken, dus dat gaat aardig goed. Dus die kans is ook wel groot in. Die andere 2 weet ik net, die zit hier vast vanaf vrede, dus daar kijk ik nog net zoveel hoe ze. Van het herstel is één ding heel belangrijk. Dat hangt een beetje van het gewicht af dat ze binnenkomen. Ze hier een kilo te wezen. Deze zit rond de 600 gram. Dus ze moeten nog even aankomen. Maar het hangt er per vogel van af.